Wat ik ga behandelen is Lenormand kaart nummer 23, de muizen. Die ga ik behandelen. Nou, de meeste mensen vinden het een beetje eng om de muizen te trekken. Dat je altijd wel hoort van, oh, als je de muizen trekt, dan krijg je een hoop verdriet. Dat soort dingen. Ja, het op zich, dat zou kunnen wat betreft de muizen, want daar staat hij ook wel vaak voor. Er zijn nog een tal andere dingen waar die ook voor staat. We gaan beginnen met de muizen. Nou, op de kaart van de muizen staan 3 muizen. Ik hoop dat je het een beetje kan zien. Ik heb een nieuw toestel en dit toestel, het andere toestel, dat haalde wat meer naar voren en deze niet. Dus ik hoop dat je het kan zien. Op de kaart van de muizen staan dus 3 muizen. 2 gezellig bij elkaar en eentje kijkt ernaar. Kijk maar. Ze staan op een landschap en links kun je hun muizenholletje zien. Nou, een heel klein dingetje hoor. In het medaillon, klaver 7. Zoals je ziet, dus klaver 7. Het is een zwarte kaart. Het is een gematigd negatieve kaart. Hij is op zich niet super positief. Er zitten heel veel positieve kaarten omheen. Dan is het wel zo dat deze wel veel positiever wordt. Liggen er negatieve kaarten omheen? Ja. Weet je, hij is al vrij negatief, maar dan is het wel even dat je oplet van hé, wat voor leermoment krijg ik nu en hoe kan ik er het beste van maken. Ja, soms heb je ook even die leermomenten nodig. Je kan natuurlijk wel zeggen, ja, alle 36 kaarten, joh, niks aan de hand, weet je wel, de berg, maar ik kan er niet uit. De zeis, who cares, weet je wel. Ja, dan kan je net zo goed geen Lenormand leggen, want wat heb je er dan aan? Trouwens, dan zal je ook zien dat het niet uitkomt. Of dat je er niks van kan leren, want ja, dan heb je alleen positief, positief, positief. Maar ja, dat is het leven gewoon niet natuurlijk. Doe niet altijd. Het leven is niet altijd maar positief. Er gebeuren ook wel eens dingen om je heen die niet zo fijn zijn. En ja, waar je doorheen moet, dus eigenlijk, om het maar even te zeggen, zodat je weer kan leren. En zodat er weer een betere tijd aan kan komen, weet je wel. We hebben allemaal wel, ieder huisje draagt zijn kruisje. En ja, daar hoort, er zijn een aantal kaarten bij die jou juist die eye-opener kunnen geven om het allemaal, juist het positieve in te zien. En daar heb je juist dit soort leerkaarten voor nodig. Of ook vaak om dingen te begrijpen. Of de dingen denken, oh dat had ik al in de gaten, weet je. Maar nu wordt het extra bevestigd. Dus het is ook wel goed om knopen door te hakken. Of om te denken, oh ik ben niet gek, weet je. Het is gewoon, klopt wat ik zeg. Klopt altijd al wat ik al had gedacht. Dus in principe is het alleen maar ja, mooi dat het er is. En net als het leven, weet je wel. Nou, de muizen, de ramen. Ik zal even een korte beschrijving geven. De muizen staan dus vaak voor tranen en verdriet. Dus. En ja, dus het lijkt allemaal zo. En ik vind muizen hartstikke lief hoor. Ja, we hadden natuurlijk een paar weken geleden één in de keuken. Dat was iets minder leuk, maar die heb ik gepakt. In mijn truitje, zeg maar. Ik had een truitje en ik gepakt en die heb ik gewoon bij het boerenland losgelaten. Hij is gelukkig niet meer naar binnen gekomen. Ik vind ze gewoon hartstikke leuk. Ratjes vind ik ook leuk. En, maar ja, goed, we dwalen even af natuurlijk. Maar ja, als je deze als een Lenormand trekt, dan is het wel even dat het kan staan voor tranen en verdriet. Dus ja, kijk uit. Het is ook een waarschuwingskaart, want zaken kunnen in het werk of om je heen in vriendschap of wat dan ook. Het kan niet helemaal koosje zijn. Het is niet helemaal koosje, weet je. Dus maar net wat je misschien al voelde. Je denkt, oh oké, daar kan ik er wel wat mee. Kijk ook even de kaart ernaast waar het vandaan komt. Hè? Wat er niet zo koosje aan is. Ja, niet te vertrouwen. Het kan zelfs staan voor een lief. Ik had een keer een klant. Dat was op zich, ja, ik vond het wel een heel fijn gesprek. Maar het was even dat, ja, zij had een jongen en die had zij dus aangenomen. En als gewoon een werknemer
En ze vroeg zich af of hij wel te vertrouwen was of niet. Ze had zelf het idee dat hij niet helemaal kosher was. En ja, ik trok deze. Doe niet klakkeloos wat de Lunneman zegt. Het is vaak ook, natuurlijk ook een gevoel van... er komt een gevoel bij, er komt een weten bij, de gidsen komen erbij. Dus het is niet alleen maar de pendel komt erbij. Dus het is niet alleen maar van, oh weet je, Lunneman. Nee, er komt er ook meer bij kijken. Nou, inderdaad, deze kaart viel gewoon meteen. Ook op deze manier, dus niet zo, maar zo. Ja, dus eigenlijk bevestigt het wat zij al dacht. En dan kan je ook al weer denken, wat lucht op. Het lucht gewoon op, weet je wel, als je het gewoon eenmaal weet hoe en wat. Ja, het kan ook staan voor dat je iets verliest, dus dat je iets kwijtraakt. Kan je tas zijn of portemonnee of je sleutels, dat soort dingen, dat kan er ook voor staan. Waar het ook voor staat, ik weet niet of jij dat weet, maar dat staat hier ook wel voor, is voor manipulaties. Mensen die narcistische trekjes hebben, waarvan je het niet weet, waar je het ook helemaal in de eerste instantie helemaal niet door hebt. Want dat is dus vaak zo. Komt die blinde vlek weer. Nou, als je dan de vraag stelt van, is die persoon te vertrouwen, weet je wel, of... Nou, en je komt op deze kaart, ja, dan zou het ook zomaar zijn dat diegene manipulatief is. Dus kijk even ook, neem het mee in je achterhoofd wat betreft de leggingen die je hebt. Dat het niet alleen maar hoeft te staan voor tranen en verdriet, want het is weer zo algemeen. Dat je het ook een soort verdieping kan geven in de betekenis. Nou, die zorgen die kan je niet, het kan er ook staan voor zorgen. Zorgen die je hebt, zorgen kan je niet zomaar uitvlakken van ach, het zal wel niks betekenen. En ja, soms wil je gewoon die duidelijkheid hebben en met deze kaart, en je kijkt naar de kaarten die eromheen liggen, kan echt wel ook duidelijk worden. Dus op zich, het is altijd weer interessant om de Lunneman kaarten te leggen. Werkzaamheden die niet door de beugel kunnen. Criminaliteit, daar staat hij ook voor. Diefstal, wat ik al zei, oplichting en corruptie. Hij kan op de vraag werk van krijg ik werk en je trekt deze, dan blijf je nog even in between jobs, om het zo maar eens te zeggen. Hij kan staan voor te weinig werk, hij kan zelfs staan voor ontslag. Muizen kunnen mensen zijn die profiteren van je. Houd het gewoon even in je achter. Doe voor de zekerheid als je denkt, ja, weet je, dat je ook een ander dek erbij legt en daar een kaart van trekt. En meestal zal je zien dat het resoneert met deze kaart. Eigenlijk altijd. Het resoneert altijd. Mensen kunnen je dus uitbuiten. Stukje bij beetje, daar staat het ook voor. Ze zorgen voor verborgen verdriet en slaan meestal onverwachts toe. Ze knagen een hoop weg. Trek je de muizen andersom, dat kan ook. En werk je met kaarten die andersom liggen, want anders heeft het verhaal geen nut. Dan mis je iemand. Dan mis je iemand gewoon heel erg, die diep in je hart zit en waar je graag contact mee zou hebben. Trek ik ook vaak in relatieleggingen. Dan ligt die andersom en dan missen ze gewoon iemand heel erg. Of, dat is het leuke ervan, dat je terugkrijgt wat je verloren hebt. Dus je krijgt iets terug wat je verloren hebt, wat je kwijt bent. De muizen in je dagelijks leven. Nou, trek jij de muizen, een grote legging met heel veel zwarte kaarten eromheen. Ja, kijk dan om de kaart heen, om de muizen heen, waar het gevaar vandaan komt. Zei ik al. Wat is er precies aan de hand? Wat is er aan de hand? Gaat het om een oplichter, zwendel, een dief? Is deze vreselijk manipulatief? Kijk ook even of er een man of een vrouw of sterrenbeeld naast ligt. Het kan ook gaan om materieel of financieel verlies. Het is heel belangrijk hoe je een vraag stelt. Dat je een vraag stelt. Dat je denkt van, gaat het over werk, vriendschappen, dat als eerste natuurlijk. Dus je kiest van, wat item, waar gaat het over? En dan de vraag van, over werk, van ga ik mijn baan verliezen of
krijg ik werk erbij, of nou, weet ik veel wat. Dat. Dus dat je echt goed de vraag, anders kan de lulleman er niks mee. Wie bezorgt jouw stress? Ja, daar staat hij ook voor. Stress. Hier kan dus ook staan voor stress. Of die teleurstelling, die onbeantwoorde gevoelens. Dit muisje heeft een staartje. Het muisje heeft een staartje, zie je? En niet zomaar een staartje. Er komt nog wat achteraan vandaan. Er komt nog wat achteraan vandaan bij dat staartje. Nou, heel verhaal. Ik heb best wel veel getypt over de muizen. Waar ik mezelf vaak vertrek bij klanten is als ik de muizen trek met daarnaast aan de rechterkant de andere kaart. Oh ja, dat is ook over. Ik trek de muizen. Het staat ook vaak voor angst. Daarnaast trek ik een andere kaart. Deze. Dat was gek. 43. Dan staat dus dit de angst. Waar is de angst voor? De angst, meestal, kijk, aan de rechterkant, ja, meestal staat hij aan de rechterkant. Dus de angst is deze. De angst daarvoor is deze kaart. En dat betekent in dit geval de angst voor dat je het niet weet. Dat je denkt dat je de verkeerde beslissing neemt. Dat je niet kan kiezen. Dat het in je hoofd een brei is. Dus dit is de angst. En de kaart die daarbij staat. Bijvoorbeeld angst voor een vrouw. Zeg maar wat, weet je wel. Angst voor, weet ik veel. Dus de kaart die ernaast ligt, die zegt iets over die angst. Dat is op zich ook wel leuk om dat mee te nemen in je eigen legging. En vertel me ook even van als jij die legging hebt gedaan en je hebt inderdaad de muis getrokken met daarnaast de andere kaart. En of dat ook voor jou betekende de angst. Dat het liet zien om welke angst het ging en wanneer dat was. Dus dat zou ik leuk vinden als je dat vertelt of dat je dat hieronder neerzet. Nou, trek jij de muis andersom, zei ik al, dan is de kans groot dat je iets vindt wat je kwijt bent, wat je weer terugvindt. Ik heb al 2 maal, dan ga ik iets vertellen wat ik eigenlijk zelf niet in geloofde. Ik ben natuurlijk altijd best wel vaak dingen kwijt en op een gegeven moment was ik ook iets kwijt en ik ben geen telepaat. Telepaten vinden vaak dingen terug, maar dat ben ik niet. Zoeken, alle hoeken. En ik kon het gewoon niet vinden. Lees ik op internet iets dat ik dacht, ja hoor. Er stond, als je nou iets terug wil vinden wat je kwijt bent, dan is er een wijsje wat je op kan zeggen. Misschien hebben een aantal van jullie hier al van gehoord. En dan wil ik het ook graag weten. Komt-ie, hè? Heilige Antonius, beste vriend, zorg dat ik mijn puntje vind. Dus zorg dat ik mijn portemonnee vind. Zorg dat ik mijn sleutels vind. Nou ja, wat je ook kwijt bent. Ik dacht, ja, maar gekke Henkie. Geloof het. Onzin. Ik was het kwijt. Ik denk, nou, oké, ik ga het vestje opzeggen. Ik heb het vestje opgezegd. Krijg ik in mijn beeld, zeg maar voor mij, zie ik waar het ligt. Onder de kast, in mijn geval. Ik was iets van de stofzuiger, wat je op je stofzuiger zet. Weet je wel, dat je de kleine dingetjes kan stofzuigen. Dus ik krijg door dat die borstel, die was ik kwijt. Ik krijg door dat die onder de kast ligt. Ik denk, onzin, ik ga niet kijken. Nou, maar ja, op een gegeven moment ga je stofzuigen met die grote eek onder de kast en ik plong. En ja hoor, daar lag het in. En ik denk, oh, nou oké. Fijn, ja, klopt. Ja. Ja, goed. Ik vergeet het weer. Totdat ik weer wat kwijt ben. Nou, ik denk, weer dat wijsje opgezegd. Van Heilige Antonius, beste vriend, zorg dat ik mijn sleutels vind. Plom, ja hoor, een beeld dat het in de schuur lag. Ik denk, ja hoor, doei, echt niet. Dus ik laat het gewoon lekker zo, ik ga niet kijken ook, weet je wel. En een paar dagen later kom ik daar iets anders te pakken en ja hoor, het ligt in de schuur op die plek.
Dit is dus eigenlijk niks voor me. Je zou denken, nee, je gelooft alles. Nee, absoluut niet. Ik ben ook veel meer gaan geloven in de... Ja, dus naarmate ik ouder werd, vroeger geloofde ik helemaal niks. Maar dit vond ik wel zo bizar. En ik heb zelfs op internet gelezen dat het ook kan, dat je zelfs van een ander kan zeggen van... Heilige Antonius, beste vriend, zorg dat Maarten een baan vindt. Je kan zelfs voor iemand anders het zeggen. Dus hij kan zelfs op zoek gaan voor iemand anders een baan of jouw baan of weet ik veel. Of het zo uitkomt, weet ik niet, want dat heb ik nog nooit gedaan. Ik heb een collega gehad, die was ook iets kwijt en dan heb ik ook het versje van, weet je wel. Ja, die zeiden dat ze het kenden, het versje, en dat sommigen er ook in geloofden en dat ze sommigen ook echt daadwerkelijk dingen terugkregen. Ik heb het gehad met iemand waarvoor ik teksten over schrijf, die zei, ja, maar ja, ik heb dat gewoon dat versje opgezet en het beeld kwam door dat iets wat ik kwijt was in mijn auto lag en dat was ook zo. Oké, dan, dat is helemaal geen zweverig type. Dus kijk of jij het ook kan gebruiken. Dat is even als tip. Om voor de heilige Antonius, omdat je een baan of iets wat je kwijt bent, doe de heilige Antonius. Ja. Kijk of het voor jou ook werkt. Okay. Het kan ook zo zijn, dat is een hele andere kant van deze kaart, dat je overlast hebt. Dus het kan ook zijn dat je overlast hebt. Of zelfs last van een muizenplaag. Ja, wat ik al zei. In de keuken. Toevallig zit ik hier nu in de keuken. Dat is echt wel een lief schattig klein bruin muisje. Heel klein was die. Zonder staartje. Zo klein. Met staartje zo. Het ligt natuurlijk dus weer aan de vraagstelling. Dit kan betekenen, en zeker als die andersom ligt, bij een vermeerdering. Een vermeerdering, ja. Zeker na de vissen. Dus als hij naast de vissen ligt. Uitbreiding kan dan betekenen overvloed, vruchtbaarheid en groei. Iemand weerzien na een periode van hem te hebben gemist. Dus trek je deze op of zo, maar ja, in principe kan het ook zo, maar laten we even uitgaan van dit. Dus dan kan het juist echt betekenen, laten we even zo houden. Dus als je hem zo trekt, dan kan het juist betekenen een vermeerdering aan uitbreiding, overvloed, vruchtbaarheid en groei. Zie je, hij hoeft niet altijd maar negatief te zijn. Iemand weerzien van na een periode van hem te hebben gemist. Daar kan hij ook voor staan. Zodat je weer iemand ziet nadat je hem hebt gemist. Tip. Alweer. Laat jij je leven nog vergallen door die ex? Denk je nog altijd dat je hem kunt gaan veranderen? Heel vaak heb je in relaties, wat ik als klanten krijg, dat mensen denken dat ze de partner wel even kunnen gaan veranderen. No fucking way. Ik weet niet of ik dat zo mag zeggen, maar nee. Je kan je partner niet veranderen. Gaat niet. Je kan wel dichter tot elkaar komen, absoluut. Je kan goed naar elkaar luisteren en kijken wat wil diegene, wat wil ik en hoe komen we bij elkaar, hoe vinden we een middenweg. Die typische K22 die hier nog ligt. Maar je kan een partner niet veranderen. Nee, dat is gewoon zo. Maar dat hoop je wel. Je hoopt altijd ook dat die partner gewoon ineens het daglicht gaat zien. Halleluja. Weet je wel, dat hij ineens alle engelen gaat zien. En ineens een brainwave krijgt en denkt, ja, nu ga ik veranderen. Maar dat gaat nooit zo. Nee. Nou, dit muisje heeft nog een staartje, wat ik al zei. Leef je eigen leven en geef de ander niet te veel kansen. Tuurlijk mag een andere kans hebben. Tuurlijk. Tuurlijk mag hij nog een keer een kans hebben en weer een kans en weer een kans. Maar op een gegeven moment houdt het op, weet je wel. Het is wel zo dat het belangrijk is dat jij jezelf kan blijven. Heb je nog meer verdriet dan je ooit kunt lachen, dan moet je gewoon kappen. Of moet je kappen, ja, het ligt aan jou natuurlijk. Ik zal eens een voorbeeld van mezelf geven. Ik heb een aantal jaar een partner gehad. En ik ging ook 3 keer uit. Hè. Aan, uit, aan, uit, aan, uit. 3 jaar ongeveer met hem omgegaan. En ja, dat boterde al heel de tijd niet. Maar ja, ik hield niet zoveel als van mezelf toen de tijd. En ik
ik had het allemaal niet zo in de gaten, maar op een gegeven moment wordt het ook steeds heftiger en steeds heftiger. En op een gegeven moment, ja, moet je er iets mee doen. En ik zat op de fiets, ik weet het nog. En ineens moest ik natuurlijk weer aan die relatie denken, want dat beheerste mijn leven. Ik kan ook wel zeggen. En ik zat op de fiets en ik dacht van ja, hoe is die relatie nu eigenlijk? Ik bedoel, het stomme was dat ik heel vaak huilde en op dat moment ook weer. Dus ik zat op de fiets, ik zat weer te huilen over die relatie. En ik dacht bij mezelf, oké, maar ja, moet je nou meer lachen? Heb je nou meer plezier met hem? Heb je nou humor? Of moet je nou meer huilen in die relatie? En dan echt huilen. En toen, ja, ik moest meer huilen natuurlijk. En dat was voor mij een breekpunt. Ik was gewoon helemaal klaar mee. Daar ben ik er klaar mee. En ik was er ook klaar mee. En inmiddels heb ik al 28 jaar een andere partner. Dus wat gewoon wel heel erg leuk en geweldig. Natuurlijk hebben we ook wel onze dingetjes, maar het is een verademing met wat ik had. Dat kan ik jou vertellen. Ja, dus nu gaat het stoplicht op rood, heb ik hier getypt. En eye-opener was voor mij echt een eye-opener. Ik had het gewoon helemaal gehad. En nou, kijk wat je doet, want wie weet verspil je ook zo jaren, weet je wel. En vaak wat ik al zeg, het wordt ook wel steeds heftiger en het universum gaat je ook steeds meer uitdagen. Omdat het gewoon, ja, weet je, het resoneert niet meer, laat ik het zo zeggen. Jij groeit uit je jasje en hij blijft daar nog in zitten. Het resoneert gewoon niet meer. Het kan ook andersom zijn. Dat hij uit zijn jasje groeit en zij niet, ik bedoel. Nou, oké. Laat het even los. Persoonlijkheidskenmerken. Nou, als je die kaart trekt, dus de kaart 23, en je trekt hem als persoonlijkheid, ja, dit is een piekeraar, iemand die altijd maar aan het denken is. Het kan ook een onbetrouwbaar loesje figuur zijn. Die houdt niet zo vaak rekening met anderen, een beetje narcistische trekjes, zeg maar. Zeker als je daar de zon bij trekt, dan heeft het ook een ego, van hier tot Tokio. Hij kan wel een doorzetter zijn, dat dan weer wel, maar vaak voor zijn eigen gewin. Dus alleen maar voor zijn eigen gewin. Persoonskaart. Is dit een persoonskaart? Nee, dat is het niet. Het is geen persoonskaart. Niet dat ik weet. Hij kan dus wel staan voor jouw huisdier of voor een dier. Hè? Want in principe, ja, voor muizen, ratjes, goudhamsters. We hebben een keer een goudhamster, kriebel. Ja, daar kan hij ook voor staan, weet je wel. Dus, ja, ik vind voor wel. Dus als jij daar een vraag over hebt, dan kan je zeggen, nou dan is dit mijn hamster, mijn goudhamster of wat dan ook. Cavia, kan ook, cavia. Ja, doe maar wat. Een beetje op een muis lijkt. Dit is wel een leuke, want wat voor werk past bij je? Ik heb dat ook een keer gehad. En nou ja, dat was eigenlijk meer van hoe loopt mijn werk zo. En toen zou ik wel of niet worden aangenomen in een tandartsbedrijf als receptioniste. En inderdaad trok ik toen in een 36 legging, want ik had verschillende soorten werk. Dus het maakte het wat moeilijker voor het grote dek. Maar dan was één rij bijvoorbeeld, ja, dan kwam deze en toen dacht ik, oh ja, dat is waar, dus die tandarts, er kwam een salaris uit. Dat ik het niet werd, ik ben het ook niet geworden. Helaas de zijs lag erbij, ik denk, dat wil ik niet. Maar goed, het was wel zo. En ja, tandarts kan hij voor staan, tandartsassistenten, mondhygiënisten, armoedebestrijding, weer een hele andere kant op. Of ongediertebestrijding, ja, dat begrijp ik dan weer wel. Dat is in combinatie met andere kaarten. Nou, de wolken, dat is deze. Dan staat het voor een tekort vormt een probleem. Dan hebben we nog het kindje. Dus als deze staat met een kindje, een kind missen of een kind komt iets tekort. Heb je de muis getrokken en de sterren. Dan staat het voor een doel. Dus als je nog een doel mist.
dat je graag wil weten, maar dat het doel ontbreekt. Trek je de muizen en de hond samen. Een vriendschap kwijtraken of juist weer oppakken. Dat kan ook. Of deze twee, dan is het een relatie missen. Dus trek je de muizen en de ring, dan mis je een relatie. Voor mij ligt het meestal andersom dan, maar dit kan ook. Dat was hij dan weer. De volgende keer ga ik het met jullie hebben over. Ja, een leuke kaart. Kaart 24, het hart. Jee, het hart. Superleuke kaart. De liefdeskaart. Love Potion. Dus de liefdeskaart. Ik wil ook me altijd denken aan de liefdeskaart aan Dr. Love, Robert ten Brink. Dat blijft van altijd. Maar dit is echt een hele leuke kaart en staat vaak voor zielsverwanden, hele goede partners. Kan ook goede partners zijn met vriendinnen. Zeggen dat je in de vriendschap een hele goede partner hebt. Werk waar je helemaal blij van wordt. Ik zou wel zeggen van, ze worden gewoon samen, die twee. Het is een hele leuke kaart. Ik ben altijd heel blij als ik hem trek. Ja, als ik hem andersom trek is wat minder, maar dan kan hij ook alweer staan voor een man. Hè? Maar ik ga het in ieder geval een volgende keer hebben over, ja, ik vind het een hele leuke kaart. Ik denk jij ook. Over het hart. Die ga ik uitwerken, dat moet ik doen. En ik zou zeggen, nou, tot de volgende keer weer. Mocht je vragen hebben over de muizen, deze, dan hoor ik het graag van je. Zet hieronder neer, zeg maar. Kan zijn dat je misschien zelf hebt meegemaakt of dat je denkt van, oh, dat wil ik ook nog graag weten. Dat heb je niet verteld, maar ik heb hem daar en daarvoor getrokken. Want daar leer ik weer van, dat jij hem bijvoorbeeld weer voor iets anders kan trekken. Dan denk ik, hé, dat kan ik ook weer in mijn achterhoofd meenemen. Want ik ben natuurlijk ook altijd aan het leren. Dat je denkt van, nou, ik heb een vraag over de liefde. In die zin geen readings, maar echt wel dingen wat de kaart zelf kan betekenen. Dus waar de kaart zelf op zich voor staat. Of dat jij hem ergens voor getrokken hebt dat je dacht, oh, hey, dat is apart. Hoor ik het ook heel graag. Ik heb het niet in de andere filmpje vermeld, maar misschien heb je nog een vraag over de weg. Dan kan je hem gewoon hier stellen. Niet als reading wat ik al zeg, maar wel als, want daar zijn andere sites voor. Maar wel als een algemene vraag.